Na het Eidgebed vertrekken de groeperingen naar hun respectievelijke moskeeën om de voorbereidingen te treffen voor het slachten van runderen. Verslaggeefster Sifra Goudland maakte voor u het volgende verslag. Tijdens het Eid al-Adha of offerfeest worden er verschillende dieren geslacht of geofferd. Deze dag wordt gezien in de moslimgemeenschap als een van de belangrijkste dagen naast het Eid al-Fitrfeest. Op zo'n dag moet de samenleving, vooral de moslimbroeders en zusters, meer hebben of meer denken over delen met minder bedeelden, de gemeenschap en ook met mensen die het minder moeilijk hebben of die het moeilijk hebben. Wij staan voor de moskee, ga even piepen, Hidayah Tulo, de leiding 11, waar wij de slachting gaan meemaken van enkele runderen. Kijkt u mee. Onze redactie was in de districten Wanica en Kommewene om de verschillende slachtingen en offers mee te maken. Volgens Ismanto Atna, ondervoorzitter Masjid Rahmatullah, de leiding 11a, wordt deze dag gezien als een bevestiging van het geloof in Allah. De moslimgemeenschap probeert door middel van deze dagen haar boodschap zo duidelijk mogelijk over te brengen naar de rest van de samenleving. Volgens hoofdimam Sarimin Karto Di Kromo van Masjid Barkatullah de Meerzorg heeft elk geloof zijn of haar principes. Dus hopen zij altijd dat de niet-moslims de goede zaken overnemen. Het maatschappelijk gedeelte is dat we naar een vredelievende samenleving gaan. Eenheid, broederschap. En dat proberen wij te bewerkstelligen middels het verdelen van hetgene dat we hebben opgeofferd. En dat is namelijk het vlees. Dat we in drie delen. Namelijk het eerste deel is voor degene die de bijdrage doen, de deelnemende groep. Daarnaast is de leden van de masjid. En daarnaast de derde groep is in feite is dat de belangrijkste groep, de behoeftigen in de samenleving. En met dat wij het met hun delen. Natuurlijk die godvriesenheid natuurlijk. Ja toch? Dat noemen ze taqwa, godvriesenheid. Daar moeten ze overnemen. Bijvoorbeeld van die moslim en die overvaardigheid natuurlijk, ja toch? Want we leven allemaal in Suriname met zoveel religies, ja toch? Dan moet de saamhorigheid, ja toch? En hoe noem je dat, een broederschap, moeten we allemaal in één zijn respect, we moeten respect hebben voor ook andere moslim, niet moslim gemeenschap natuurlijk, ja toch? En we respecteren ook alle religieuze en organisaties natuurlijk, ja toch? Volgens voorganger Imran Ilahi Baks van de Kwamrul Islam aan de commissaris Wijtingweg is er geen verschil als er gekeken wordt naar wat er in de Koran staat vergeleken met de Bijbel. In beide verhalen moest Abraham zijn zoon opofferen en omdat ze beide bereidwillig waren, heeft God daarin voorzien door een ram te doen verschijnen om opgeofferd te worden, legde Ilahi Baks uit. Hij zei verder dat de schepper aangaf dat niet het vlees of het bloed hem bereikt, maar de rechtschapenheid van de mens. Dat is het. Wat offert u vandaag? U hebt niet een dier geofferd, u hebt het slechte in u geofferd. Zo moeten we dat zien. Het slechte wat in ons is, moeten wij offeren. Het is het spirituele, dat is heel belangrijk. Dat we vandaag ook het vlees aan de armen gaan uiten. Dit is geen vlees om thuis te houden. Dit is vlees om uit te delen aan armen, aan wezen, toch? Aan bejaarden. Dat moet het zijn. En je kan een klein beetje houden om te koken met de familie te eten. Maar verdeel dat. Beide groeperingen die Eid al-Adha vieren hebben 3 dagen ruimte voor het offeren van de verschillende runderen.